She's always ailing. You stay there till we get back. What were you doing over there, kneeling in the rocks? Didn't you see anyone? Who? A lady. And she was all in white. A lady? And she wore a blue girdle. What she said I didn't understand. She said, I am the Immaculate Conception. I have tried to believe. Only God knows how hard I've tried. ...100 jaar geleden werd voor het eerst vanuit Limburg een bedevaart georganiseerd. Op het hoogtepunt gingen jaarlijks duizenden pelgrims met de trein naar Lourdes. Tegenwoordig gaan de bedevaarten niet alleen meer naar Lourdes of Banneux. Het Huis voor de Pelgrim organiseert tegenwoordig ook bezinnings- en cultuurreizen naar plaatsen als Rome, Israël en Santiago de Compostela. En rondreizen met een verdiepend karakter door Italië, Ierland en Polen. En als er een groep naar een plek wil die niet in het vaste schema zit, organiseert het Huis van de Pelgrim dat ook. Bedevaarten, 100 jaar oud, maar nog altijd springlevend. Wat zoeken mensen heden ten dagen bij een bedevaart? Gold Verijn sprak hierover met deken Paul Bronneberg. Hij is voorzitter van het Huis voor de Pelgrim. Waarom mensen op bedevaart gaan, dan denk ik niet dat het mogelijk is om daar één antwoord op te geven. Ik denk dat iedere mens wel zijn eigen reden daartoe heeft. De ene zal dat doen vanuit een diepgelovig, vertrouwvol perspectief. De andere zal ook uit nieuwsgierigheid. Een derde zal ongetwijfeld ook een bepaalde sportiviteit, want je kunt op bedevaart ook lopend gaan, hè, of fietsend. Dus zo heeft iedereen wel zijn eigen redenen om dat te kunnen doen. 100 jaar geeft al aan dat het niet iets is alleen maar van het verleden, maar ook het heden. Namelijk het meest bijzondere wat mij aanspreekt is het delen met mensen van gedeeltes van hun leven, van momenten van hun leven. Dat is het prachtige, zeker als priester zijnde, dat je dan eventjes geen beleidsmatige, geen vergaderingen, dit of dat, maar gewoon mag delen met mensen, de tijd ervoor hebt. Zowel momenten van vreugde, maar ook momenten van veel zorgen, pijn of verdriet. Want op bedevaart gaan niet alleen maar mensen die iets nodig hebben of verdriet hebben, maar gaan ook heel veel mensen om dankjewel te zeggen. Het verschil tussen de klassieke en de huidige bedevaarten, ik denk dat er één iets is wat in ieder geval wel altijd hetzelfde is, namelijk dat het een bedevaart, het woord zegt het al, het is met mensen onderweg gaan, onderweg zijn, delen van hun leven. De invulling ervan, dat zal hier en daar uiteraard ook wel wat verschillend zijn, namelijk in de loop van de jaren en ieder jaar opnieuw zoeken wij ook in ons programma om dingen aan te passen. Hoe kunnen wij die bedevaarten, het programma, zodanig ook in deze tijd inbrengen dat het ook aantrekkelijk maakt voor de pelgrims van deze tijd. En dan bedoel ik meer met gaan zoeken naar plaatsen die je bezoekt, plaatsen die een bepaalde betekenis hebben, bijbelse plaatsen,
maar plaatsen waar ook iets is gebeurd van een bepaalde heiligen. Want niet alleen Lourdes, het begin was ook voor onze organisatie enkel alleen maar Lourdes de bestemming. Maar in de loop van de jaren zijn veel andere bestemmingen ook erbij gekomen. De pelgrim van deze tijd verlangt uiteraard ook naar een bepaalde vorm van gezelligheid. Dus een keer op een terras gaan zitten hoort er sowieso bij. De ontmoeting, en dat is niet zomaar van begin tot het einde alleen maar een rozenkrans of welk gebed dan ook. Maar een bedevaart zonder een geestelijke verdieping, zonder een geestelijke voeding, ja, dan is in mijn ogen zeker geen bedevaart. Bedevaart kan ook een afzien zijn, hoor. Ik zie het vol vertrouwen tegemoet. Zeker wanneer je ook mag zien dat het gedragen wordt door zoveel vrijwilligers. Door mensen die met hart en ziel zich daar hiervoor inzetten. De Lourdes op de bergen verscheen in een grot, vol glans en vol geluister. Irma, kind het niet gek rustiger. Voorzien er niet toes. Wieso? Er zit toch geen mens? Ja. En ik vind dat zo'n liedje twijn. Dat is het zeker. Als het zo'n gezongen wordt. Oh, ik zou er een zoek hier naartoe willen, hè. Voor het touw. Ja, naar Lourdes natuurlijk. Ja, we zouden niet eerst beginnen met Banneu of Scherpenheuvel. Nee, ik wil naar Lourdes. Mijn ma, die heette Bernadette. Ja. En die zong dat liedje toe al zijn leven. Dan komt het met, hij naar binnen. Dan hoort ze niet gans naar Lourdes. Gaat deze plek hier niet voorbij zonder een AV voor mij? Olivier Dols is directeur van het Huis voor de Pelgrim. Hij gunt ons een kijkje achter de schermen en vertelt wat er allemaal komt kijken bij het organiseren van een bedevaart. Van oorsprong organiseren we bedevaarten naar Lourdes, maar in de loop der tijd zijn er heel veel plaatsen bijgekomen. Dus overal, zeg maar, waar een religieuze belevenis is, organiseren we reizen naartoe. Dus dat kan Rome zijn, dat is Israël, dat is Fatima, dat is Assisië en Częstochowa in Polen. We gaan naar Ierland, naar Pater Karel en zo kan ik een tijdje doorgaan. Er zijn op vele plekken in de wereld zijn er plekken die een bepaalde religieuze betekenis hebben of een bepaalde heilige. En daar gaan wij naartoe. Zoals je kunt zien is dit onze nieuwe huisstijl. Een paar jaar geleden hebben we gekozen voor een nieuwe naam, omdat onze activiteiten behoorlijk uitbreiden en dat we ook zeker niet alleen maar meer voor Limburg werken, maar voor heel het land. En toen vonden we dus tijd om te kiezen voor een nieuwe logo. En op de logo hebben we proberen te symboliseren waar we voor staan. Belangrijk is dat u ziet in het midden staat het kruis. Dat staat voor onze Rooms-katholieke geloof. Dus alles wat we doen staat in het teken ook van ons katholieke geloof in het midden. Dan zie je dus dat van ons huis gaan er veel paden overal naartoe. Dat staat dus voor de bestemmingen waar we naartoe gaan. Maar u kunt het ook andersom zien. Alle paden leiden naar God, naar Jezus. Dus naar ons godsdienst. Het huis is de veilige omgeving die we willen zijn. Het warme, de kleur rood, de kleur van de liefde. Dus het is eigenlijk een logo met heel veel symboliek. Het Huis voor de Pelgrim is een grote vrijwilligersorganisatie. We hebben iets van 1000 vrijwilligers die inzetbaar zijn voor een van de bedevaarten. Op kantoor werken we met een klein, zeer gemotiveerd team medewerkers. We zijn nu op dit moment zijn het 9 personen, maar dat zijn niet allemaal fulltimers. Fulltimers praat je over 6 personen. Als je kijkt hoeveel mensen er met ons meegaan per jaar, dan praat je ongeveer over 4000 personen. Bij een organisatie van een bedevaart komt er heel veel kijken. Dus je moet inderdaad zorgen dat mensen overal kunnen verblijven. En dat ook het programma wat je wilt uitvoeren, dat al die locaties zijn gereserveerd. Daarnaast is het zo dat we voor Lourdes nemen we heel veel mensen mee die zorg nodig hebben. En die zorg wil je dus goed leveren. Dus dat houdt in dat we heel goed geïnformeerd moeten worden welke zorg er nodig is. Wat er met de persoon aan de hand is. Zodat we ook 1 op 1 kunnen begeleiden. En dat kost met name op het medisch gebied heel veel werk.
We horen dat bedevaarten mogelijk worden gemaakt omdat er vele honderden vrijwilligers zijn die zich in hun vrije tijd inzetten voor de pelgrims. Goot Verijn sprak met een aantal van hen. Karen Jansen is teamleider reisleiding, Monique Mullens is verpleegkundige en Oscar Kwakman is brancadier. Wij vroegen hen wat hun taken zijn tijdens een bedevaart en waarom ze dat elk jaar opnieuw als vrijwilliger willen doen. Een reisleider begeleidt een groep pelgrims die in een hotel zitten. En dat wil zeggen dat zijn een groep van 25 tot 40 mensen, die zijn al ingecheckt of die zijn ook al, dat is allemaal gereserveerd. Dat heeft het kantoor gedaan. Dan krijg je je lijsten mee van deze mensen zitten in je groep. Je gaat naar je hotel, zorg dat ze ingecheckt worden. En alles wat dan praktisch niet lekker loopt, dat los je voor ze op. En het is handig als je dan een woordje Frans spreekt, maar niet per se nodig. En voor de rest is er een hele week een programma wat de bedevaarten van tevoren al op hebben gesteld. En daar loods je je pelgrims doorheen en je legt dingen uit. Ook sommige dingen simpel toeristisch, maar ook hoe het op de heiligdommen gaat, waar welke kerk ligt. Mensen die de weg niet weten, die neem je mee. Dan zeg je, goh, 10 uur is de mis, 9:30 ben ik in de hotellobby. Wie wil we lopen, die loopt mee. Mensen die de weg kennen, die lopen zelf. Dus je zorgt gewoon dat niemand verloren loopt. Dat ze weten waar ze moeten zijn op de heiligdom en wat betekent. Maar ook dat ze wat horen over de stad. Over het verhaal van Bernadette. Er is altijd een stadswandeling in. Die doe je dan ook als gids. Van waar is ze geboren, waar heeft ze gewoond. Waar woonde de priester waar zij aan is gaan melden dat ze verschijning had. Al die dingen neem je mee. En je zorgt gewoon dat die mensen een fijne week hebben. Voor heel veel pelgrims is dit de vakantie. En er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die niet helemaal gezond zijn. Dus die durven ook niet, zeg maar, op een normale vakantie. En hier zit extra begeleiding in. Dus als iemand steunkousen heeft, dan hebben wij onze verzorgers weer, die je in het hotel kunt laten komen om te zeggen, nou, die mevrouw moet 's morgens wel de steunkousen aangetrokken krijgen. Dus het is allemaal wat extra. En dat regel je als reisleider. Het reisgezelschap dat meegaat op een bedevaart is eigenlijk heel gemengd. De leeftijd ligt wat hoger gemiddeld. Ook ja, van oudsher, hè. Bedevaart is natuurlijk toch iets wat van oudsher in het DNA zit van mensen, maar ja, wat de moderne mens misschien wat minder doet. Ze hebben wel elementen toegevoegd waardoor de moderne mens ook meer verdieping vindt, want daar zijn we natuurlijk uiteindelijk allemaal naar op zoek. En dat sluit wel aan. Je merkt ook dat daar behoefte aan is, maar dat ook, die klik er ook is. Ja, ik ben daar ingerold omdat ik op een gegeven moment een stukje verdieping zocht. En van thuis uit waren mijn ouders heel Maria-devoot. Overal hing wel iets van Maria of een wijwaterbakje. Dus dat zit er heel erg in. Kerst aansteken op zondag even, dat soort dingen. Zoals heel veel mensen in Limburg natuurlijk. En ik kan me ook herinneren dat ze ooit naar Lourdes zijn geweest. In de jaren 50 zijn ze er geweest en hebben ze dit prachtige souvenir van meegebracht. Waarvan ik niet anders weet van dat hing gewoon in huis. En mijn zussen zei ook, ja, dat hing daar en daar, of de jaren 50. Maar dat ze in de jaren 70 ook nog een keer zijn geweest en dat mijn vader eigenlijk met tranen in de ogen zat te vertellen over Lourdes van allemaal die arme, zieke kindjes. En ik heb 9 gezonde blagen toes. En ik was tiener en dat je ineens denkt, wat gebeurt hier? Dit is niet een vakantieverhaal, die man zit te huilen. Wat is dit? Dus dat zijn dingen die je dan herinnert. En op een gegeven moment krijg je het zelf wat moeilijk en je zoekt verdieping en je denkt, ja, ik wil ook naar Lourdes. Wat ik zou willen zeggen, wat ik er zelf altijd van ervaar, is je kunt, ja, vooral aan de grot, hè, dat is toch het hart van Lourdes. Ik bedoel, er zijn heel veel kerken omheen op het heiligdom. De grot is de plek. Dat is ook de plek waar iedereen stil kan zijn en daar kun je je zorgen neerleggen. Daar kun je je dankbaarheid uiten. Je kunt daar gewoon zijn wie je bent en dat is een heel fijn gevoel. Dat is ook een heel opluchtend gevoel. En je kunt ook, want er zeggen ook mensen hier van, ik heb een rugzakje en ik gooi het in de Gave, dat is de rivier die daar stroomt. Al de zorgen in mijn rugzakje, die laat ik fijn daar. Of ik laat ze bij moeder Maria. En ik ga lichter naar huis. Och, Zwein, nu Lorenz, wie schön, ey. En die Ros, die vindst du niet in Lourdes, ja? Vroeger had ik altijd een rozenkrans-been en nu heb ik hem nu. Hij heeft zijn hand, steek in zijn boezekje. Voor een tweeën. Ja.
Maar hij hing zich het bijeen. Dat is een fulltime baan voor zo'n vrouw, als ze dat allemaal moet regelen. Zwijn, sst. Ja, wat? Je hebt er niks verkeerds gezegd, hè? Wist ik maar blij dat stiek hij geen tegel op heb zo te hangen. En misschien komt het niet nog. En wat zou er op moeten komen te staan? Uit dankbaarheid. Dat dacht ik ook, ja. Als verpleegkundige gaan wij met mensen op reis naar Lourdes die hulpbehoevend zijn. Nou, eigenlijk alle werkzaamheden die wij ook in ons eigen werk als verpleegkundige uitvoeren, kunnen we in Lourdes ook bieden aan de pelgrims die met ons meegaan. Mensen zijn vaak ziek, soms ook ernstig ziek en hebben vaak heel veel hulp nodig. En dat kunnen wij allemaal bieden. En dat is op het gebied van lichte zorg zoals kousen aandoen of medicatie uitdelen. Maar we kunnen ook bedlegerige patiënten helemaal verzorgen en voorzien van alle zorg die ze nodig hebben. En die ze thuis ook normaal gesproken krijgen of in een verzorgingshuis waar ze normaal verblijven. Nou, de pelgrims die wij meenemen, die moeten van tevoren een formulier invullen met hun ziektegeschiedenis en met hun toestand, ja, wat ze allemaal hebben, wat ze wel en niet kunnen, hun medicatie. Ja, vaak wordt dat gevraagd door een dokter in te vullen, zodat wij ook op kantoor op de hoogte zijn van de medische geschiedenis van deze pelgrims die we meenemen, zodat we ook alle zorg die ze nodig hebben kunnen bieden en dat we voor zo weinig mogelijk verrassingen komen te staan. In Lourdes zelf is ook een ziekenhuis en een medische dienst. Dus als onze artsen het niet opgelost krijgen, samen met ons als verpleegkundigen, dan kunnen we een beroep doen op de hospitaliteit in Lourdes, de artsen daarvan. En in een ander geval kunnen we met onze pelgrims ook naar het ziekenhuis in Lourdes. Dan worden ze daar opgenomen en dan hopen we dat we ze zo snel mogelijk weer terug kunnen halen, zodat ze gewoon met ons verder die week kunnen beleven en in ieder geval met ons weer terug naar huis mogen gaan. Wij doen als brancardier eigenlijk alles wat met het logistiek te maken heeft tijdens de reis naar Lourdes. Zowel de naartoe als in Lourdes en de terugweg. Dus wij verzorgen dat de mensen goed op het vliegtuig komen. Dat ze vanaf aankomst in de vlieghal mee begeleid worden naar het vliegtuig. We plaatsen ze in het vliegtuig. We plaatsen in Lourdes is een speciale ploeg die ze er weer uithaalt. Wij zorgen dat de mensen in de accueil of in de zorghotels terechtkomen. En daar vervoeren we de mensen van de A naar B, naar de mis, naar de grot. Ze hebben een pelgrimsuurtje op pelgrimswens. En daar doen we dingen die de pelgrims graag zelf willen. Ik doe dit vrijwillig omdat ik graag wat voor de medemens doe. En wat brengt het me? En wat heeft het me gebracht? Want ik heb mijn vrouw daar leren kennen. De eerste bedevaart mijn vrouw leren kennen en een paar jaar daarna getrouwd. Waarom doe je het? Omdat het gewoon een heel mooi werk is en je krijgt zoveel vriendschappen. En het fijne wat de pelgrim eruit haalt, de zieke medemens, die komen zo voldaan terug en daar krijg je zo'n goed gevoel van. Dat is gewoon zo, ja, het is niet te beschrijven, maar het is een virus wat je raakt. We hebben ze een keer meegenomen, ze zijn geenthousiasmeerd en door studies kunnen ze helaas niet. Maar mijn jongste dochter die zou vorig jaar voor de tweede keer mee zijn gegaan, maar ja, dat ging niet vanwege corona. Maar ja, het ruikt naar meer voor hun. Zeg, Irma. Ja. Heb ze zich al eens afgevraagd wat dat kost eigenlijk, zo'n reis naar Lourdes? Och, daar kunt ze met de bus, met een trein en met het vleemachine naartoe. En dan kunt ze kiezen uit hotels van 2, 3 en 4 sterren. Maar ja, maak het maar duur. Je hebt zich wel een goed geïnformeerd, hè? Duur? Wat denk je dat die reis naar Benidorm gekost heeft, 2 jaar geleden? En dan zie je nog veel winkeltjes zeker? Och ja.
Och, Twijn, als ik die foto's zie van Lourdes, hè, Ja. met die grot en al die krankelui, dan wil ik daar ook naartoe. Allee dan. Maar dan moest we wel een fles Lourdeswater metbrengen. Ga ze niet met dan? Laat mich maar heen. Dit hè, is voor mij Lourdes genoeg. In een korte zin over de kern van bedevaart, zoals ik al zei, het delen van het leven van mensen. Dat zij ook de kans krijgen om niet alleen hun vreugde, maar ook hun zorgen eens een keer kunnen uiten in een omgeving waar je weet dat er een bepaald vertrouwen is. In een omgeving waar je ook je rugzakje kunt legen en ja, je nieuw leven kunt beginnen. Ik denk dat Lourdes heel veel brengt voor de mensen. En vooral de saamhorigheid. In Lourdes lijkt het wel alsof iedereen gelijk is. Of je oud of jong bent, of blank of gekleurd. Het maakt allemaal niet uit. Het voelt alsof iedereen daar gelijk is. En het voelt ook alsof er een soort rust uitgestraald wordt. En dat is iets wat een fantastische beleving is voor al onze pelgrims, maar ook voor ons als vrijwilligers. Waarom zou een kijker naar Lourdes moeten gaan of op pelgrims? Omdat ze daarin geloven, omdat ze ergens kracht uit willen putten. Omdat ze ja, een rugzakje willen legen bij Maria. En dat ze weer ja, met een lege rugzak terug kunnen komen en weer een jaar er tegenaan kunnen. U heeft een kijkje achter de schermen van bedevaarten kunnen nemen. Wilt u meer weten of het allemaal nog eens rustig opnieuw bekijken? Ga dan naar onze website www.goldveren.nl. Bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.